Joe en Spanker inmiddels zijn aangeschoven. Ja, dat is wel een applausje waard, toch? Even applaus tegen haar gooien. Hallo. Joe, we vinden je super bijzonder hier. En we zijn ook echt blij met dat je er bent vandaag. En je gaat misschien wel eens zo meteen live doen, volgens mij. Ja, als jullie dat willen, dan doe ik dat gewoon. Dat moet gewoon, natuurlijk. Weet je, maar we hebben altijd verschillende redenen waarom we mensen uitnodigen. Mm-hmm. En een van de redenen heeft Morad even kort samengevat. Je nieuwe muziek wordt direct opgenomen in de playlist. Vanaf nu ben je kind aan huis bij Funix. Jij staat de komende tijd in de spotlight op funix.nl. En je bent bij deze genomineerd voor de Funix Music Award. Jij bent de nieuwe Funix Talent. Funix Talent. Zo, de nieuwe Funix Talent. Na als eerste Broederliefde, als tweede Xerxes en daarna D-Mello. De vierde van dit seizoen. En er kan er nog één bij. En dan zijn er vijf genomineerden voor de Funix Music Awards. Meteen genomineerd dus bij deze. Meteen je volgende single gaat direct de playlist in. Hebben we bij deze afgesproken. Kind aan huis vanaf nu. Als er aan ons wordt gevraagd welke artiest moet komen optreden, dan noemen we jou als een van de vier Funix Talents die moet optreden. En we vragen je bij deze ook om te komen optreden bij de Funix Music Awards. Ik ben daar, man. Thanks, man. Nice. Ik waardeer het. Ik vind het echt tof, man. Het is wel echt eindelijk een beetje die hef van Funix. De recognition. Ja. Ik vind het dope, man. We hebben ook, weet je, want we zaten er even over. We hebben echt een vergadering over gehad van, oké, Funix Talent, weet je, komt het dan niet te ver over van, talent misschien. Maar voor ons is Funix Talent ook gewoon mensen die wij zien in de startblokken, al zijn ze al heel lang bezig, waarvan we zeggen van, die willen we gewoon de full push geven. Ja. En iedereen was het daarmee eens van, Joe is dan eigenlijk nog veel eerder misschien wel, is de volgende man. Je gaat goed in de chart. Mensen zijn hier fan van je. De luisteraars fan van je. We krijgen alsmaar appjes van mensen die misschien wel nog een keer willen horen terwijl we hem net hebben gedraaid. Dus bij deze gefeliciteerd daarmee. Thanks, man. En ik ben heel erg benieuwd, man. Want je concurrenten zijn dus voor die Funix Music Award voor Funix Talent of the Year. Heb je Broederliefde? Oké. Xerxes, Broederliefde was de eerste Funix Talent. Uh-huh. Toen kwam Xerxes met een zoekliedje. Uh-huh. En nu D-Mello met French Montana heeft hij natuurlijk Lose Control. Uh-huh. En jij met de vierde. Dope. Komt er nog eentje bij? En dan zijn dat de vijf genomineerden. Nice, spannend, zijn de eerste die, genomineerden die ook meteen bekend zijn. Funix Music Awards op 21 mei in de Melkweg in Amsterdam. Is dat ook op basis van één track, zeg maar? Dat kan, als Funix Talent is dat gewoon gebaseerd op wat je allemaal doet. Okay. Maar je kan ook nog eens in de andere categorieën genomineerd worden. Er zijn ook categorieën als beste single bijvoorbeeld. Yes. Beste MC waar je nog eens in genomineerd zou kunnen worden. Maar dat is allemaal aan de luisteraar. Want we gaan dan alles online gooien en dan mogen de luisteraars tippen. En vanaf dan gaat het helemaal, it's going down. Ik heb zin in, man. Dit is echt heel hard, man. Gefeliciteerd, gefeliciteerd. Ik denk dat dit mijn eerste nominatie is zelfs of zo. Oh nee, ja, ik heb nog wel... Heb je al een award ergens staan? Of, Nee. Ik weet het niet. Nee. Dus rond mij moet je alle luisteraars gaan oproepen om te stemmen. Ja. Misschien wel, hè? Misschien wel, hè? Vertel nog even over die track, want je hebt het wel eens verteld, maar het is toch nog leuk gewoon om dat verhaal te horen. Hoe ontstond het? En, want je hebt hem samen met Spanker gemaakt, die hier ook is. Spanker, die hier naast me zit, is de producer van Misschien Wel, inderdaad. Ik was me gewoon een dagje aan het vervelen thuis. Ik vroeg Spanker een paar beats. En die stuurde dus een paar beats. Uiteindelijk heb ik dus, volgens mij heette die beat Spank. Radar. En ik zei toen tegen hem van, hey, dit is wel echt een hele lang, die beat is heel tof, maar kan het niet wat sneller? Hij zei, nee man, dit is gewoon tof. Je moet er gewoon lekker op rappen. En toen was ik gewoon voor de grap aan het neurien. Misschien wel, hè. En toen stuurde ik het terug. En toen had hij zoiets van, ja, ik weet het niet hoor, misschien wel, hè. Wat nou? Ik begreep het nog niet. Nee, je voelde het nog niet. Haat alleen het refreintje, zeg maar. Ik zeg, ja. Ik snap hem nog niet, ga gewoon verder. Ja. Rap gewoon eventjes die verses in ook. En dan stuur je gewoon die hele track en dan kan ik het beter beoordelen. Toen het liedje echt af was, toen begreep je het beter. En toen was het echt een ding van, oké, ik ben er nog niet, maar ik heb wel streven en ik zou al deze dingen graag willen hebben. En misschien wel gebeurt het ook. Misschien wel. Ja, ik heb ook een verhaal gehoord van collega's die later ook komen, de Freshmen. Dat je ooit bij hun in de radioshow was. Je deed een freestyle op Broodje Bakpauw. De Freshmen, ja man. Ik vergeet altijd hun naam. Ik weet alleen een van ze heet DJ Biba. Ja, Biba en Terry zeiden. Ja, en Biba heeft mij ooit uitgenodigd in de kerk, vanuit de kerk.
heb ooit gerapt in de kerk. En toen hoorde hij me daar en zei, hey, jij moet bij mij langskomen, eigen bodem, bla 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 bla. En toen, toen ik daar op bezoek was, heb ik inderdaad gefreestyled op Broodje Bakpaal. En op basis van Broodje Bakpaal heeft Freefus mij gebeld. Mij weer voorgesteld aan Adje toen de tijd als anders. En zo is het balletje een beetje gaan rollen. Wauw, hoeveel jaar geleden is dat? Ik ben nu 22, was toen 16. Dus... Wow! Ja. Kan je nagaan dat het nog best een tijd... Maar was je toen al heel snel bij de Slaughterforce Gang? Of ja, eigenlijk gelijk. Ik vind het grappig dat je net zei van... ja, talent, weet ik, ik wil geen talent noemen en zo. Maar heel veel mensen zijn heel snel, weet je. Ik bedoel, ik vind persoonlijk dat het voor mij nu allemaal pas gaat beginnen of zo. Hoor je me goed? Ja, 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 ik hoor je goed. Maar ja. Zeg je daarmee dat mensen voor zichzelf ook te hoge doelen stellen? Dat ze meteen die spotlight willen? Moet ik mezelf gelijk corrigeren. Zeg maar, de dingen die ik heb uitgebracht. Ik heb heel veel freestyles uitgebracht. En dat was eigenlijk meer om de mensen om me heen te impressen. Van oké, deze jongen kan rappen. Maar is dit het punt waarop je zegt... Nu ben ik wie ik had moeten zijn al die tijd? Of ben je zelfs daar nog aan het ontwikkelen? Ja, misschien zoiets of zo. Ik denk dat ik nu ready ben voor het echte spelletje. Nou ja, dus ik ben niet meer die guy die misschien... ingewisseld wordt of juist in het spel komt. Je bent geen belofte meer, je bent een talent. Ja, misschien zo.